In de War on Talent is de balans werk-privé voor veel werknemers een belangrijke factor. En vandaag hebben we in dat kader Lode Goderis te gast. CEO bij preventiedienst IDW en hoogleraar aan het Centrum voor Omgeving en Gezondheid van KU Leuven. Lode onderzoekt de impact van werk op de gezondheid en analyseert ook de omgekeerde beweging. Hoe iemands gezondheid zijn werkvermogen of net onvermogen beïnvloedt. Welkom bij Business Dilemma's met Lode Goderis, een talkshow van Inetum, waar de grenzen tussen klant, medewerker en technologie vervagen. Dilemma's, ja, ze horen bij het leven. En soms staat het licht op oranje. Ga je in volle vaart vooruit of trap je net op de rem? Of is het wel altijd zo zwart-wit? Wel, stap mee in onze dilemma-zone, waar onze gast de richting kiest. En die gast, dat is Lode Goderis, CEO van IDW. Heel hartelijk welkom, Lode. Ik heb een aantal dilemma's voor jou. Ik ga meteen de eerste voorleggen. Goed, welke keuze maak jij in functie van welzijn? Kies je dan voor plaatsonafhankelijk en tijdsflexibel werken of altijd op kantoor werken? Dan kies ik toch voor plaats- en tijdsonafhankelijk werken. En waarom die keuze? Wel, dat zorgt er voor dat je wel wat je eigen keuze kan maken. Je hebt wel wat meer vrijheid en we weten eigenlijk, ja, als je meer autonomie hebt, dat dat ook bijdraagt tot je welzijn en het goed voelen op je werk. Ja. Dat is misschien een algemeen antwoord. Hoe werken jullie bij IDW? We hebben de combinatie. We hebben mensen die ook van thuis uit werken. Dat zijn bijvoorbeeld IT'ers. Dat zijn jobs die dat ook toelaten. Maar we hebben ook artsen, verpleegkundigen die mensen onderzoeken. En dat lukt uiteraard niet op een afstand. En dus die werken 100% van op kantoor. En dan hebben we alles wat daartussen zit. Mensen die voor een stukje op de weg zijn, daar analyses, metingen doen. Maar die kunnen dan thuis de rapporten maken. Dus we hebben eigenlijk van alles wat. Ja, en kan je op die manier ook het welzijn van jouw werknemers meten? Gebeurt dat ook? Ja, we hebben daar tools voor. Hè. We kunnen dat bevragen. Dat heet dan een risicoanalyse doen. Hè. Dan gaan we gaan polsen naar het welzijn, hoe dat mensen zich voelen. Maar we kijken ook altijd naar de determinanten. Dus die factoren die bijdragen tot het welzijn. Of net de factoren die maken dat mensen zich wat minder goed voelen op het werk. Om op die manier ook advies te kunnen geven. En we koppelen dat ook terug naar de medewerkers. Oké. Bij jullie is er dus hybride werk, anderzijds ook werk op kantoor. Hoe wordt dat ervaren door jouw werknemers? Voelen zij zich daar goed bij? Wel, eigenlijk als ik ga voor de coronacrisis was dat bijna 100% op kantoor. Tijdens de coronacrisis was het natuurlijk een ander verhaal en hebben we daar wat moeten zoeken om het juiste evenwicht te vinden. En tot op heden blijven we eigenlijk wel wat zoeken, in alle eerlijkheid. En ik denk dat veel bedrijven dat ook zo ervaren. En zelf vind ik dat ook niet erg. Want dat is net wat het boeiend en interessant maakt. Gaan kijken wat de noden en behoeftes zijn van de medewerker. En ook wat het bedrijf nodig heeft om te kunnen draaien, om te kunnen functioneren. En dus ik denk dat we in een wereld terechtgekomen zijn van zoeken naar een goed evenwicht. Ja. Klinkt misschien wat vreemd, maar uit onderzoek blijkt dat mensen via een digitaal platform of online makkelijker kunnen zeggen wat op hun lever ligt. Is dat iets wat jullie ook merken? Ja, we hebben een bevraging. We hebben eens gemeten ook aan de hand van een vragenlijst of dat mensen eerlijker antwoorden ten opzichte van als het in een gesprek gaat in een medisch onderzoek. We hebben gezien dat over bepaalde items dat men eerlijker antwoordt op een vragenlijst in vergelijking met in een gesprek. Maar het hangt ook een beetje af van het item van het gesprek. Ja. Maar het klopt wel dat dat een andere manier is. Er is wel wat afstand, waardoor dat in die anonimiteit toch wel een beetje dat mensen dan toch de neiging hebben om wat meer prijs te geven. Ja, wanneer we het hebben over hybride werk en vooral ook over dat welzijn, hoe kan je dan rekening houden met ieders persoonlijke situatie? En is dat ook noodzakelijk om dat te doen? Ja, en dat is denk ik de uitdaging waar dat we voor staan. We hebben eigenlijk krapte op de arbeidsmarkt. We willen ook meer mensen die nu langdurig afwezig zijn van het werk. De zogenaamde inactieve
terug laten begeleiden, terug naar werk terugvinden. En dus dat maakt dat we eigenlijk moeten gaan kijken naar de noden en behoeften van mensen, gaan zien van hoe kunnen we dat afstemmen met het werk en het type werk. En op die manier heb je eigenlijk dat gesprek echt wel gaan nodig. En ik denk dat daar een grote verandering ook op vlak van HR en leidinggeven zit aan te komen. Vroeger was het zo dat je als leidinggevende zelf kon beslissen, in grote mate, hoe dat het werk verliep, hoe het georganiseerd werd en hoe dat het team samenwerkte. Wat we nu gaan zien, is dat we eigenlijk veel meer de leidinggevende gaat moeten kijken wat de voorkeuren zijn, wat de mogelijkheden zijn. De arbeidsdeal maakt ook veel meer variaties mogelijk. Het aanbod wordt ruimer. En dus de puzzel zal veel meer moeten gelegd worden door de leidinggevende. En ik denk dat dat een grote uitdaging is voor veel organisaties. Ja, heel belangrijke taak weggelegd voor HR, hoor ik jou zo zeggen. Als er zoveel gekeken wordt ook naar persoonlijke noden van medewerkers, hoe zorg je dan voor een fairness en eerlijkheid? Hè? Want ik denk dat dat ook het welzijn ten goede kan komen of net niet. Hoe kijkt u daarnaar? Maar eerlijkheid is niet iedereen heeft 2 dagen recht op telewerk. Ik denk dat eerlijkheid is van iedereen heeft gelijke kansen om de noden en behoeften duidelijk te maken en in overleg te gaan met de leidinggevende om te gaan zoeken naar de juiste oplossing, zoeken naar het juiste evenwicht. En als we dat kunnen vinden, dan is er denk ik een eerlijke, billijke verdeling binnen het werk. Ja, dat is heel duidelijk uitgelegd. Lode, je hebt mensen bij jou die op kantoor werken of mensen die ook thuis werken. Hoe zorg je ervoor dat dat toch allemaal voldoende gestructureerd is, efficiënt is, maar ook rekening houdend met het welzijn van die mensen? Zijn daar dan regels voor, een kader? Wel ja, ik denk dat het belangrijk is om enerzijds te weten wat de medewerkers verwachten, wat ze graag hebben. Willen ze van thuis uit werken of komen ze liever op kantoor? Maar het is ook belangrijk om zelf te kunnen aangeven wat mogelijk is. Bij de W is niet mogelijk voor iedereen om van thuis uit te werken. En dus in die zin is het wel heel belangrijk om de dialoog aan te gaan in beide richtingen. Waarin dat de medewerker de voorkeur kan gaan aangeven, maar waarbij het ook belangrijk is dat de leidinggevende rekening houden met het werk, maar ook de dynamiek binnen het team, om daar dan een goede afspraak rond te maken. Oké, heel goed luisteren en naar elkaar onthoud ik hieruit. Goed, ik heb een tweede dilemma. Eentje over work-life balance, wat toch heel belangrijk is in elke leven van elke werknemer, denk ik. Wie is daarvoor verantwoordelijk? Work-life balance, is dat de verantwoordelijkheid van de werkgever of is het de verantwoordelijkheid van de werknemer? Ik denk werkgever. En waarom die keuze? Wel, het is het werk en de hoeveelheid werk en ook de verwachting naar de medewerker dat toch heel sterk bepaalde invloed heeft op die work-life balance. En dus ik denk dat je daar echt wel een verantwoordelijkheid hebt. 2, je kan dat ook afspraken rond gaan maken. En dat is ook denk ik iets wat je moet gaan regelen binnen het bedrijf. Ik vind dat ook een verantwoordelijkheid van het bedrijf. En een derde aspect daarbij is dat je in je work-life balance het net belangrijk is dat je ook als leidinggevende het goede voorbeeld geeft. En dat is vaak een uitdaging. Ik herken dat zelf ook. Wanneer heb je tijd om bijvoorbeeld een e-mail te versturen, is vaak een beetje na de uren. Maar als ik een e-mail uitstuur na 7 uur, dan roept dat direct de verwachting op bij de medewerkers dat die moet beantwoord worden. En dat is denk ik niet wat we willen van mensen. Dus daar het goede voorbeeld geven is bijzonder belangrijk. Wat doet u dan? U stuurt geen mail na 7 uur of heeft u een speciale instelling, heel concreet? We hebben inderdaad instellingen. Je kan dat technisch. Outlook heeft bijvoorbeeld die mogelijkheid waarbij dat ik zelf geïnformeerd word, want soms verlies ik wel eens de tijd uit het oog, dat van oké, nu die mail stuur je uit buiten de normale werkuren. Dus ik word eigenlijk geïnformeerd en dat helpt me eigenlijk ook om de vraag ook te stellen van is het nu echt nog wel nodig om die mail te versturen? 2, overal waar ik de kans krijg,
geef ik ook toe dat ik na de uren toch nog mails verstuur. Maar ik maak duidelijk aan mijn medewerkers dat ik niet van hen een antwoord verwacht. Want ik vind het ook wel comfortabel, en ik heb dat ook ruim toegepast tijdens de coronacrisis, vond ik het ook wel fijn om mijn zoontje van school te kunnen halen, 2 uur met mijn zoontje kunnen bezig te zijn en dan vanaf 7, 8 uur opnieuw aan de slag te gaan. Dat gaf me heel veel voldoening. En dan moet het ook wel mogelijk zijn. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat die verwachting naar bereikbaarheid, beschikbaarheid, dat die goed geduid is. En dat er ook een duidelijke uitleg is waarom dat een bepaalde mail verstuurd wordt of een actie genomen wordt. Dat die afbakeningen er heel goed is. U zegt, ja, het is de verantwoordelijkheid van de werkgever. Maar is welzijn ook geen collectieve verantwoordelijkheid? Want schuif je ze ook niet heel veel af op die schouders van die managers, ook van die HR-managers die daar dan op moeten toezien? Ja, ik vind het ook niet toezien. Ik denk dat het bespreekbaar maken is, je organiseren en het werk zo organiseren. Dat vind ik wel de verantwoordelijkheid. Maar uiteindelijk kan je, vind ik, geen verantwoordelijkheid nemen voor het gedrag van een medewerker. Je kan wel de context creëren zodanig dat die work-life balance goed zit, maar het gedrag uiteindelijk dat iemand stelt, ja, dat wordt ook individueel voor een stuk bepaald. Maar ook zelfs daar kan je gesprekken over hebben. Als ik bijvoorbeeld medewerkers zie die tijdens vakanties, tijdens weekends hard werken, mails versturen, dan roep ik hen ook wel eens bij mij om een bezorgdheid daarover te uiten en daar een gesprek over te hebben. Op die manier kan je ook helpen en ook dat gedrag wat gaan bijsturen. Maar eigenlijk gaat het, maar het was een dilemma, gaat het toch wel over een gedeelde verantwoordelijkheid. Uiteraard heeft het leven een impact op het werk en het werk een impact op het leven. En dus, ja, we meet in the middle. Het is in het midden dat het gebeurt. Hoe belangrijk is work-life balance voor u persoonlijk? Goeie vraag. Ik zal eerlijk antwoorden. Ik denk dat die balans momenteel heel sterk richting werk ligt. Hij helt wat over. Het helt zeker over. Ik heb daar trouwens heel veel gesprekken over met mijn vrouw ook. En omdat we daar een andere visie over hebben. En dat is ook wel goed. Hè. We kunnen daarover praten. Nu, ik heb het geluk dat ik een job kan doen die ik heel graag doe en dat mij eigenlijk heel veel energie geeft. Dus ik heb eigenlijk niet het gevoel, dat is misschien een beetje vreemd, dat ik dingen moet doen. Ja. Ik doe het gewoon heel graag. En dus ik sta 's morgens vrolijk op en ik ga vrolijk slapen. Dus dat maakt het voor mij wel wat gemakkelijk. Ja. Maar ik denk, als ik eerlijk ben, dat het heel sterk over geldt naar het werk. En in die zin vind ik het ook wel altijd interessant om daar met mijn vrouw, met mijn omgeving ook over te hebben. Omdat je ook soms tot andere inzichten doet. En uiteindelijk, de waarheid komt altijd uit de kindermond. En ik moet zeggen dat dat toch wel de meest corrigerende factor is. Als mijn zoontje zegt, ja, papa, jij was er niet of ik heb u gemist. Daarop reageer je direct als ouder en dan is de keuze rap gemaakt. Kinderen spreken altijd de waarheid, hè? Zo is het. Hè? Lode, ik heb me laten vertellen dat je heel vaak terug te vinden bent op de fiets, ook voor jouw woon-werkverkeer. Hoe belangrijk is dat voor jou persoonlijk, ook op het gebied van jouw welzijn? Ja, fietsen is voor mij heel belangrijk. Het is fysiek actief zijn, dus dat is goed voor je gezondheid. Maar het is ook een moment waarbij ik de connectie kan maken, de overgang kan maken van thuis naar het werk en ook omgekeerd van werk naar thuis. Het is ook een momentje dat ik kan genieten van mijn zoontje. De eerste 2 kilometer rijd ik naar school en dan rijd ik verder naar het werk. En dus naast een fysieke verplaatsing is het voor mij ook wel een mentale verplaatsing. En dus het is mijn favoriete hobby. Het ontspant me volledig. Dus het is perfect, het half uurtje 's morgens en een half uurtje 's avonds. Ja, eventjes deconnecteren ook, denk ik goed. En dat brengt me bij ons laatste dilemma. Als werkgever moet je je werknemer emotioneel kunnen bijstaan, ook op het vlak van privé. Of privé-issues, die kunnen enkel en alleen door de werknemer zelf opgelost worden. Wat vind jij? Ik denk dat we
elkaar moeten kunnen helpen en moeten kunnen bijstaan. Maar uiteraard denk ik dat de keuze daar ligt bij de werknemer. Nu, het is wel zo dat in de thuissituatie privéproblemen ook wel kunnen een impact hebben op het functioneren. En in die zin, dat is iets wat dat collega's, leidinggevenden wel kunnen vaststellen. En daar kan dan over gepraat worden om te gaan kijken hoe er kan geholpen worden. En dat is eigenlijk hoe dat ik daar naar kijk. Dus ik denk dat je echt wel iemand ook privé kan bijstaan omwille van wat je vaststelt op het werk. Is dat mogelijk in een organisatie, of moet dat kunnen, dat persoonlijke kwesties, dat die zich ook reflecteren op het werk? Ik denk dat dat gewoon gebeurt. Ik denk dat dat niet moet kunnen. Als iemand ziek is, of de partner is ziek, of er gebeurt iets, een scheiding en dergelijke meer, of iets heel vrolijks. Een kindje, ik herinner mij nog zeer goed als mijn zoontje geboren werd. Ik moet zeggen, die maand liep ik er denk ik ook niet helemaal fris bij. Ik denk dat dat nu eenmaal gebeurt. Dus ik vind dat eigenlijk normaal. En ik denk dat we daar ook heel normaal moeten over doen. Collega's, we zien elkaar vaak, frequent. En wat ik vaak vaststel, is dat als iemand dan een erge aandoening krijgt, kanker krijgt bijvoorbeeld, of iemand overlijdt in het gezin, dan plots beschouwen we dat als privé en nemen we dan geen actie naar de collega toe. En dat vind ik toch wel spijtig en eigenlijk geen normale, humane reactie. Oké. En hoe zorg je dan ook hier voor eerlijkheid tussen collega's? Bijvoorbeeld een gescheiden collega wil altijd op woensdag vrij. Een andere collega heeft ook kinderen, is niet gescheiden. Hoe krijgt die woensdag bijvoorbeeld niet? Of hoe zorgen jullie ervoor dat er toch een eerlijkheid is en dat het welzijn van die twee collega's kan gegarandeerd worden? Dat is opnieuw gaan kijken wat dat de vraag is en hoe dat die combinatie kan gelegd worden. En dus raak je daar niet uit, dan verdeel je de last. Dan is het afwisselend. Dat is goed dat je een lastige job dat niemand graag doet in de organisatie, dan verdeel je dat onder elkaar en iedereen draagt dan een klein beetje bij. Dus soms is het relatief eenvoudig op te lossen. Je zegt dat je het normaal vindt dat privézaken soms een invloed kunnen hebben op je werk, maar in hoeverre mogen persoonlijke spanningen ook teamspanningen worden? Ja, daar moet je uiteraard op kunnen interveneren. Ik denk dat dat belangrijk is om dat vast te stellen en ook vooral bespreekbaar te maken. Want wat we daar eigenlijk vaak zien, is dat stress, maar ook conflicten, en zeker ontluikende conflicten, als dit niet aangepakt wordt binnen het team met de leidinggevende, ontaardt dan vaak in serieuze conflicten en ook zelfs tot pesten op het werk. Dus het is zeer belangrijk om eigenlijk zich ontluikende conflicten proberen in de kiem te smoren door dat bespreekbaar te maken. En daar heb je als leidinggevende opnieuw toch wel een belangrijke faciliterende rol in. In veel bedrijven is er ook een vertrouwenspersoon. Hoe belangrijk is die rol, zeker wanneer we het over welzijn hebben? Een vertrouwenspersoon is iemand waar je even je hart mee kan luchten en waarmee je normaal gezien ook geen collegiale, maar ook geen hiërarchische verhouding hebt. En dat is iets wat dat heel belangrijk is. Want we hebben al vaak gehad hier over leiding geven en hoe dat je het aanpakt. Maar, en ik ben ook leidinggevende, ik weet zeer goed dat mijn medewerkers mij ook niet alles komen vertellen. Net omwille dat er een hiërarchische verhouding is. Ik leidinggevende ben. Er is daar een bepaalde grens dat mensen toch wel aanhouden. En in die zin is het denk ik heel belangrijk om een vertrouwenspersoon te hebben binnen het bedrijf. Dat elke luisterend oor, waar dat mensen eigenlijk hun verhaal kunnen doen. Ik denk dat het ook wel belangrijk is om een preventieadviseur psychosociale bijvoorbeeld in de organisatie te hebben, om dan te gaan kijken als er echt een probleem zich voordoet, hoe dat het dan verder kan aangepakt worden. Oké. Tot slot, stel we hebben een organisatie die zegt wij willen echt inzetten op welzijn of extra inzetten op welzijn. Welke tips heb je dan voor die mensen? Dat is een heel brede vraag, maar als ik het heel kort zal antwoorden, dan denk ik dat het echt gaat over
enerzijds weten wat je wil, wat de verwachtingen zijn en die altijd goed expliciteren. En dat lijkt eenvoudiger dan het is. Vanzelf weet de medewerker ook niet goed wat hij of zij wil. En dus is het daar ook nog vaak helpen om dat duidelijk te maken en duidelijk te krijgen bij de medewerker. 2, om dat dan ook nog op een goede manier te communiceren, blijkt ook niet eenvoudig. En dat geldt zo voor de medewerker, maar dat geldt zeker ook voor de leidinggevende. Altijd goed nadenken van wat wil ik hier, wat is mijn behoefte en wat is mijn verzoek, wat is mijn vraag naar de medewerker toe. Dit goed voorbereiden is zo cruciaal, zo belangrijk in elk gesprek. Is iets zeer basis, maar blijkt zo verdomd moeilijk te zijn. Niet alleen op het werk trouwens. Ja, absoluut. Communicatie, het is en blijft belangrijk. Bedankt Lode voor jouw boeiende inzichten en ook voor die laatste tips nog. Zo dadelijk gaan wij onze route nog verder zetten en ga ik wat dieper induiken in jouw visie. En benieuwd wat Lode te vertellen heeft over zijn volgende halte. Wel, neem dan een kijkje op impact.inetum-realdolmen.world. En hier maken we nu de oversteek naar technologie. En dat doen we met Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België. Technologie is voortdurend in beweging en zorgt ervoor dat we samen vooruit kunnen gaan in een positieve digitale flow. Maar kan technologie het welzijn van de medewerkers ook versterken? Wel, dat vraag ik aan Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België. Heel hartelijk welkom, Tim. Ja, hoe kan technologie welzijn enablen of vergemakkelijken? Wel, je ziet eigenlijk dat die technologie er vandaag al is. Als je naar Microsoft kijkt, dan heb je hun producten waarin ze niet alleen de medewerkers inzicht te geven in de productiviteit tijdens de werkuren, maar daarnaast ook inzicht te geven in hoe makkelijk kan jij deconnecteren van je werk na de werkuren. En bovendien zorgen ze er dan voor dat ze allerlei mechanismes inbouwen, dat je voor jezelf focustijd kan plannen om geconcentreerd met je werk bezig te zijn. Dan kijken we naar meldingen die niet doorkomen, mails die niet aankomen tijdens die blokken. Dus dat is technologie die er vandaag bij Microsoft al is. Bovendien heb je ook andere toepassingen in de digitale werkplek. Denk aan je smartwatch. Die zegt jou ook dagelijks van je moet gaan staan of je hebt onvoldoende stappen gezet. Wel, er bestaat in de digitale werkplek ook oplossingen die komen zeggen kijk, je zit al veel te lang naar je scherm te kijken. Het is misschien goed om even van het scherm te deconnecteren. Oké, dat zijn initiatieven. Je noemde onder meer Microsoft op. Maar wat doen jullie zelf? Welke initiatieven hebben jullie? Wel, we waren er al een tijdje mee bezig voor corona, maar corona heeft ons nog extra duidelijk gemaakt dat er echt wel een nood is aan een flexibelere organisatie van werktijden en daarbij horende werk-privé-balans. De 9 tot 5 werktijden, dat is een beetje voorbijgestreefd. Daar hebben we samen met HR technologie geïmplementeerd die er gaat voor zorgen dat de mensen de vrijheid hebben om hun werktijden te plannen. Afgestemd op hun als persoon, maar ook op het team waarmee ze samenwerken en de klant waarvoor ze werken. Dus dat is een manier dat je ziet dat technologie je weer kan enablen voor welzijn. Oké, en analyse en verzameling van data, in hoeverre speelt dat een rol? Wel, met het voorbeeld dat ik net gaf, verzamelen we weer heel veel data, inzichten over de werktijden dat onze medewerkers doen. Dat zorgt ervoor dat we daarmee kunnen gaan kijken met het management, is die werk-privé-balans echt wel in balans en moeten we actie ondernemen of niet. Dus de data die we capteren aan de bron voor de vrijheid van de medewerkers geeft ons extra inzicht aan ons management om er naar te gaan acteren. Oké, heel interessant. Dank je wel, Tim Lemmens. Dank je, Hanne. We naderen onze eindbestemming. Bedankt om te luisteren en te kijken. En wanneer we het over welzijn hebben, gaat het dus volgens Lode Goderis niet om het veranderen van gedrag, maar om het creëren van de juiste context door verwachtingen expliciet uit te spreken tussen werkgevers en werknemers. Babbelen dus. Wil je geen enkele aflevering missen? Wel, ontdek ze dan op impact.inetum-realdolmen.world. En intussen heeft Lode Goderis zijn drijfveren en visie daar ook verder toegelicht. Tot binnenkort.